is, ons record, ons is aan. Make the promoter once again. En ik sta samen met een van onze local artists, man. Local rappers, King K. Ik ga hem naam zeggen, want ik ken die man. Is het duidelijk? Ja, dat dacht je weer dan ben ik Lekker man, lekker. Je zei je gaan voor een Zaïrse boter mee te rijden. nee, ik had hem gezien. Ja? Kijk, als het was die reaction man. Zing je, ja. Die man zei je gaat toetsen. Misschien gaan even twee gaan, you never know. Kom eens kijken. Let's kijken. Wat wil je nou? Want het is bij Basket nog one way. Die is connect geweest, dude. Dus shout-out to King K. Ja, nou, shout-out Basket, shout-out Bloemendaal, shout-out Bretten. Die zijn mensen. Je tom boete, je tom pa, je tom. Ja. Ja. Nou, hoe komt wat alle mensen zo lang? Maar nu kan ik zijn dan. Hey, weet je waar die iets? Zeker die mag hier weer gevat. Is nog tussen, boete. Is nog tussen. Ja, nee. 18, hoeveel zijn je ongeveer? Zo. Ja, 8. 8. Same time, maar 8. Kijk eens zo, is daar iets laters voor je wat gaan komen misschien? Ja, Latest nee, music? vandaag net gedropt, verliefdheid tijd. Ik heb mijn krijg K1 zoals mij op YouTube subscriben. Hij was King K geweest en ik kom latest music uit. En ik is make the promoters als altijd. Let's go. Zwoer je liefde was surreal, ik was blind verliefd. Hij was die beste 2 jaren van mijn leven geweest. Nou hoe ken ik hem als hij zei 2 jaren voor jou niks betekent. Ik zit in de man en zo alles wat een samen gedaan het. Ik zit in voel nu elke feeling wat een samen gevoeld het. Ik zit in voor de man en dank je aan mij. En als je tekent terug het uit, zeg me wat je doet. We zouden leren zijn. Ja, hoe doe je again?